Heer van Heerenveen, ze is maar erelid. Klaas de Jonge, 86 hier en een libbenlang actief als vrijwilliger bij de sportclub. Ja. Aan de ene kant ben ik blij dat het zo rent. Maar ja, het is het begin dan maar natuurlijk. Hè. De raad van commissarissen die moet ik eigenlijk verdienen. Helemaal maar geen schep beginnen, dat is het allerbeste. Ferdinand de Jong van Borenburgum, al meer dan 24 jaar een seizoenkaart en volgt het beleid van Heerenveen kritisch op zijn weblog Stiekelstekker. De club Heerenveen gaat mij aan het her. Dat Veenstra nou voort is, dat lijkt het mij onomkoombaar, dat koer net was. Maar ja, hoe nou verder? Dat is krijg de grote vraag. Nou moet het grote bouwen we beginnen. Hoe zou dat kennen? Ik trouw mensen erbij te halen die wat met de club hebben, lijkt het mij. En het onderzoek met trokken, zodat je in beeld krijgt wat er aan elkaar. Ja, daar heb ik eens in Robert zijn. Ik zei de laatste 2 jaar vond ik er niks aan. Want ik heb wel eens een vrouw staan, ik hou op. Dat moest net wel, zei ze. En ik heb nog een beetje wat rij, zei ze dan wel eens maar. Dus je geen wel terug? Ja, nou wel helemaal. Ik hoop dat Fappegal weer omkomt. En, want alle iconen binnen later de club uitskoopt, ze vieren. Dus Van Basten is een man die een protestatuur heeft, dus ik ben blij dat hij er nog bij is. Het moet nog ophouden met voetbal worden. De warmte wie voor. Helemaal. Dat gevoel weer er net. En je hebt als supporter op zo'n stuit net meer het gevoel van jij hierbij. Een raad van commissarissen, nou, die hebben geen verstand van voetballen, zeg ik er maar. Dus dat moet eerst niet verzien worden. Waar zou nevens jou nou de ideale man wezen om dat te doen? Dat is moeilijk voor mij te zeggen. Nou, ik heb wel één gedacht, maar dat weet ik net dat ik dat nou wel zeggen. Maar Wie wil, hè? En Fino 1, 2, 3, maar even een man die dat wel kan en wil.